Robert-Jan Derksen, een ronde in 70 slagen, één beter dan gisteren en een mooie birdie tot slot. Klopt. Ja, het was een stuk constanter dan gisteren. Gisteren begon ik natuurlijk heel slecht en wist ik me goed te herstellen. Vandaag speelde ik eigenlijk alle 18 holes heel steady. Ik miste weinig fairways, miste weinig greens. Gaf mezelf op zich heel veel kansen. Uiteindelijk 2 onder. Ja, wel tevreden. Had misschien iets beter op de greens gekund, maar dat, je hebt altijd wel iets te willen over eigenlijk. Gisteren begon je de ronde qua score eigenlijk dramatisch, plus 4. Ja. Spookte dat vandaag dan op die eerste holes nog in je hoofd? Nee, in principe niet. Je neemt toch het gevoel wat je gisteren op de laatste paar holes had, eigenlijk neem je mee. Dus dat gevoel was heel goed. Ik sloeg de bal weer goed op de driving range vanochtend. En ja, het is gewoon een nieuwe dag, nieuwe kansen eigenlijk. Natuurlijk zijn de pins ook anders. Dus ja, ook is de hole hetzelfde, het speelt heel anders. Bijvoorbeeld een heel goed voorbeeld was vandaag de tweede hole waar ik dan gisteren een dubbel bogey maakte. Die was vandaag echt te halen. Dus ik sloeg drive houten 3. En gisteren sloeg ik drive rescue en had ik nog 100 meter over, zeg maar. Dus dat was heel vroeg, wat vochtig, weinig wind mee. En nu hadden we dus wind mee. Dus die holes spelen zo anders dat je eigenlijk, het is een hele nieuwe dag. Het is bijna een soort van hele nieuwe baan. Dus dat spookt niet meer door het hoofd, nee. Tot en met hole 10, 2 birdies. Daarna bogey. Wat gebeurde er? Ja, hole 11 was slecht. Het is eigenlijk een van de makkelijke holes. Relatief korte, misschien wel even de kortere van de baan. Afslag iets links. Ik had een blind tweede schot, ijzer 9. Die trok ik iets om. Net achter de green. En ja, eigenlijk een onnodige chip 2-put. Maar dat, de rough hier is wel tricky. Dat is gewoon een ander gras dan wij gewend zijn. Dus dat is moeilijk te controleren. Dus ja, bogey. En de hole daarna is gewoon, sloeg ik eigenlijk 2 goede ballen. Goede drive, goede ijzer 3. Dat is een hele lange par 4 omhoog. En die was net 2 of 3 meter te kort, waardoor die ook bleef hangen in dat moeilijke rough eigenlijk. En geen up en down. En dat gebeurt op deze baan. Je weet gewoon dat elke hole birdie te maken is. Maar als je even net off bent, dan is het ook moeilijk om die par te redden. Na 2 dagen sta je net boven de middenmoot. Heb je iets moois in gedachten voor morgen? Nou, als ik zo kan blijven spelen, dan denk ik dat ik mezelf genoeg kansen kan geven voor de birdies. En het is nog een lange weg te gaan eigenlijk. Het doel is top 10, wat ik in het begin van de week zei. En ik denk dat ik dat ik mooi op schema zit voor die top 10. Ik kijk er wel naar uit. Welke onderdelen moeten echt beter om hier dik onder paar te kunnen gaan? Ik denk dat het putten vandaag beter kon. Maar goed, dat was gisteren heel goed. Dus dat is een beetje ook, heb je je dag of heb je je dag niet. Ik denk dat ik vandaag iets op het kortspel laat liggen. Onder andere die 11e hole wat ik net vertelde. Daar maak ik chip 2-put. En op 12 ook, maar goed, dat was wat moeilijker. Dus het kortspel moet gewoon net wat beter. Dat je gewoon net minder slagen laat vallen. Dus misschien dat ik dat in het weekend kan verbeteren. Dus nog even oefenen en daarna pas een duik in het zwembad? Nog even oefenen en geen duik in het zwembad. Dus terug in het hotel en even uitrusten, slapen. Dus, en gewoon, ja, het blijft vermoeiend omdat het natuurlijk toch warme omstandigheden zijn. Het zijn lange dagen sowieso. Dat, niet zozeer dit toernooi, maar gewoon altijd eigenlijk. Omdat ook mijn fysio-coach hier is. En dan gewoon weer opnieuw, morgen opnieuw. Dankjewel. Succes morgen. Dankjewel, Edwin.